De volleybalvrouwen van Snits binnen de Van der Joen nog net in slagen om landskampioen te worden. Een verslag van Roelof de Vries. VC Snits had de eerste wedstrijd gewonnen en geen set kregen. En ik in die eerste set bij dit duel gaat het dat het slietjagert. Sterker nog, ze winnen de eerste set maar 24-15 maar les 10 punten verschil. Het ziet er dus heel goed uit, want zo'n set achter elkaar had Snits woen. Nog geen setwinst voor de Almeloers. Maar Eurospet knokt hem toch wel aardig weer waarom in de wedstrijd. Het komt 8 rijen voor en het knokt hem in deze rally en pakt uiteindelijk de eerste set. Uiteindelijk pakken ze hem, maar dat wordt lang. Bij zo'n sets op Riegen dat Snits hem wint. Nou, dat is uiteindelijk een keer de overwinning van Eurospet in de set en 1-1. En dus wordt het weer wat spannend. Dan komt er dus de tweede set. En daarin gaat het in eerste instantie heel erg dreig. Ze komen maar liefst nog niet voor. Het wordt dan nog tredje. Het wordt 20-20, maar dan rint Eurospet uit. En winnen ze de tweede set. Het wordt dus 2-1 in sets. Kunnen Almeloos dan nog een vierde duel uitdwingen. Het liep het er wel op, want ik in die laatste set, ja, het Snits hartstikke dreig. Nee, Eurospet wint uiteindelijk, maar treien in dit duel, want het wordt 24-16 in die vierde set. En dus wordt er sneur nog een vierde duel afspelen in de Snekersporthal. Het is natuurlijk een wedstrijdspanning. Het gaat, word je kampioen, word je niet kampioen. Dat speelt sowieso. We spelen een hele goede eerste set, daarna zakt onze servicedruk weg. Een stukje vertrouwen raakt weg. De spanning bouwt zich eigenlijk alleen maar meer op van hey, we kunnen hier misschien met 2 sets klaar zijn. En ik denk dat dat een beetje over de ploeg heen kwam en dat is jammer. Ja, het is gewoon ontzettend jammer dat het vandaag niet lukt, maar er is ook geen man overboord. Nee, relaxed. Nou, relaxed. Ik bedoel, de spanning blijft er reuze op. En ja, we hadden echt gehoopt dat het vandaag zou lukken, zodat je even goed achterover kunt leunen. Het vertrouwen is er nog wel. Natuurlijk, het vertrouwen is er. Ik bedoel, we staan niet voor niks 2-1 voor. Dat hebben we echt zelf afgedwongen. En dat gaan we hopelijk zaterdag ook weer laten zien.